Deze is zwaar, Freaky. Maar we moeten het allemaal doen als we het niet zien, want dan gaat hij, dan gaat hij hier schuilen, gaat hij hier af. Hij gaat klimmen, hè? Dat zou je kijken. Dan denk ik wel uit. Wij zijn naar ons aan het kijken, hoor. We hebben er al eten van, ja. We hebben eten van. Hij pakt even. Igual doce. Não gostou? Legal? Ali toma, nunca vi outro mineiro e só uma coisa que tem muito ali por grade e ela ele Hayır, ne izliyorsun? Dat ziet echt uit als koraal. Ja, meneer. Hier moet je voor je lul in. Die slang is daar ergens. Hier, hij zit groot, man. Kom hier. Nee. Oh, daar. En die andere zit daar links Hij is niet achter. snel genoeg om achter de vis aan te gaan. Dit is gewoon niet hoe hij die... Heel En hier zit hij rechtsboven. En als wij dan gaan hengelen, dan zitten wij ook 6 uur. Hé, wat beweegt hij? Zijn dit maar? Joh. Echt wel zien als je hier zo laat zien. Hoe had hier ook een aliment? Wat? Maar kan hij er niet meer uit? Dat is gewoon zo'n hamster. Ja. Daar, rechtsboven kijken, hè? Haak dit. Weet je dat die slang door een eigen kop heen bijt? Hoe bedoel je? Oh, dat er die tanden dus er doorheen gaan. En die kunnen hun eigen... Hey, dit is jouw territorium, Niels. Serieus territorium. Dit is hier in de hoekjes. Hey, Jozo. Eiland waar al die beesten... Oh, echt? Deze heb je ook als Kessel. Ja, die zijn best wel gevaarlijk. Maar als deze al bij me... Ja, ze zijn niet venomous, maar er zitten zo bacteriën in. Dat is echt lijp, hè? Je zit er niet best uit. Wat zit? Anda para a cheia, tá aqui.